Dit is waar alle kawaii spulletjes, alle super schattige Japanse spulletjes worden verzonden naar iedereen die dat leuk vindt, die het bestelt op de website. Kawaii. Kawaii? Ja, kawaii. Dat is Japans voor schattig en dat wordt daar zeg maar elke dag door iedereen 10 keer geroepen. Want sowieso in heel Azië is schattig is het helemaal. In de supermarkt en waar je ook komt, advertenties zelfs van batterijen, alles wordt daar schattig gemaakt. Want dat is leuk en dat verkoopt. Maar Bolzut, Japan, wat is de connectie? Ja, hoe ben ik hier? Nou, ik hou hiervan. Ik kwam dit op een gegeven moment tegen en ik wist niet wat ik zag. Een portemonneetje in de vorm van een melkpakje en een notitieboekje met een hele grote gekleurde drol erop. Ja, ik vond het helemaal fantastisch. Dus ik ben daarop gaan zoeken en ik heb heel veel gevonden inmiddels. En ik dacht dat dat hier ook maar gewoon te vinden moest zijn. Dit zijn bijvoorbeeld allemaal hele gekke Japanse snoepsetjes. Dat kun je zelf maken. Dat vinden ze daar helemaal fantastisch. En wij hier ook. Dit zijn allemaal leuke hebbedingen zoals etuietjes, sleutelhangers. Maar ook aan de andere kant schoolspulletjes, knutselspulletjes, klei, origami. En nog allemaal hele gekke snacks achterin met groene theesmaak bijvoorbeeld. Nou ja, helemaal uit Japan allemaal en allemaal super cute. Itadakimasu, eet smakelijk! Ja, ik word er gewoon heel blij van. Ik word gewoon al die vrolijke dingen, nou dat vind ik gewoon echt helemaal fantastisch. Yakio dango. Ja. Tezukuri ramune. Achter mij zijn Hanna en Helene. Die helpen nu met het inpakken van de bestelling. Want deze twee famkes, dat ben vriendin van die? Nou ja, eigenlijk zijn het mijn zus en mijn zusje. Familie? Ja. Ja, ze dachten in het begin ook van, huh? Maar ze vinden het nu ook allemaal helemaal leuk. Konnichiwa! En hoe is je in Japans? Wij kennen alleen kawaii. Kawaii! Dat staat voor schattig in het Japans. Dus en daar draait het natuurlijk om, dus dat staat ook leuk op deze kaart. Dat is echt een leuke kreet. Had het op kunnen halen. Maar wat is er nou zo leuk aan dat kawaii? Het is allemaal zo schattig en het is gewoon heel erg vrolijk en het vrolijkt je ook op. En het is uniek. En dat is ook heel erg leuk. Je ziet het niet zo in de winkel liggen, maar bij ons en dat maakt het speciaal. Dan ben je nou gewoon een beetje reclame op maatje. Komt wel. Ja. Ja, beetje. Sayonara, onshen! We zijn hier in het Fries Scheepvaartmuseum in Sneek. Dit is een van de stijlkamers van het museum. Al sinds eeuwen worden kerstbomen naar binnen gehaald om eigenlijk een beetje de lente in huis te halen. En er was gewoon een gewone boom, zetten ze gewoon in, nou die bleef groen. Hè? Er moest een groen blijvende boom zijn natuurlijk, hè? De spar, de dennenboom. Honger niks zien? Nee, daar hingen dingen uit de natuur in. Dus een dennenappel en een sterappeltje misschien, een walnootje. En rond 1850 was er een industrie in Duitsland, in Thüringen. En die gingen de natuur namaken. Dus dan kreeg je een glazen appeltje. En dat ging volgens bepaalde procedure, werd van binnenuit verzilverd. Met een zink, een tin, een loodmengsel, wat heel erg giftig was. Maar je herkent het wel, want het heeft een beetje grijze uitslag.
En als je goed kijkt, dan zie je dat het allemaal te maken heeft met lente. Hè? Of met het klokje. Iedereen had ook wel een klokje in de boom. En dat was om de kwade geesten te verjagen. Je had een toetertje erin om het nieuwe jaar in te toeteren. Hè? En heel veel vogeltjes. En deze slingers die zijn ook buitengewoon zeldzaam. Dat is met gelatineverf van buiten. Dus raak je hem aan, zoals ik nu doe, is eigenlijk niet goed. Wordt het warm, dan smelt gewoon de gelatine. Dit mag ik net wel. Nee, eigenlijk moet ik het ook niet doen. Vergis je niet, vroeger kwam de kerstboom pas een dag voor kerst het huis in. Hè? Want moeder had een hekel aan die naalden, want die zetten hem neer. En meteen begon hij al naalden te verliezen. En hij bleef staan tot 3 koningen. Kiet er wel eens wat stikken? Nee. Nee. Dan zeg ik ook mensen die een boom hebben, leg alsjeblieft een deken of zo op de grond. Want ja, als hij valt, je krijgt hem nooit meer terug.